Hallo Rebels, Bob van Monkey hier met een How to Play voor ons gloednieuwe spel Wednesday Creatures and Outcasts. Wat zit er in de doos? Spelregels. 1 houten vingfiguur, een outcastbord en een karakterbord. 1 scoreblok, 9 karakterkaarten, 6 hulpkaarten en 42 outcastkaarten. Het spel bestaat uit 5 rondes en de speler die aan het eind van die 5 rondes de minste punten heeft behaald, die is de winnaar. Dus het doel van elke ronde is het zo snel en tactisch mogelijk wegspelen van de kaarten in je hand, zodat je aan het eind van elke ronde zo min mogelijk punten in je hand overhoudt. Ter voorbereiding leg je het outcastbord en het karakterbord binnen handbereik van alle spelers. Schud de karakterkaarten en leg deze in de opening van het karakterbord. Schud de outcastkaarten en verdeel deze als volgt onder de spelers. Omdat we hier met 4 spelers spelen, ontvangt elke speler dus 10 outcastkaarten. Leg de overige outcastkaarten gedekt aan de zwarte zijde van het outcastbord. Leg de houten ving en het scoreblok klaar voor gebruik. Geef ook elke speler een hulpkaart om de speciale effecten na te lezen. Het spel kan nu beginnen. Zoals ik al zei, Wednesday Creatures and Outcasts speelt zich af over 5 rondes. En elke ronde verloopt als volgt. De speler die als eerste een 1, een normie, weet neer te leggen aan de witte zijde van het karakterbord, mag het spel beginnen. Is er niemand met een 1, dan begint de jongste speler met een kaart naar keuze. Daarna spelen de spelers om de beurt 1 outcastkaart uit hun hand op de speelstapel die ontstaat aan de witte zijde van het outcastbord. De kaart die je speelt uit je hand moet telkens hoger zijn dan de kaart die er al ligt. Dus een 4 op een 3, maar ook een 7 of een 8 op een 3. Veel van deze outcastkaarten hebben een speciaal effect wanneer ze worden gespeeld. Dit kan variëren van het wisselen van kaartjes met andere spelers of het ontvangen van kaartjes uit de gesloten trekstapel of zelfs het beëindigen van een ronde. Deze effecten staan beschreven in de spelregels en op je hulpkaart. Wil je of kun je geen kaart meer spelen, dan mag je de beurt overslaan door te passen. Het spel gaat dan verder bij de volgende speler. Als alle spelers achtereenvolgend passen, verplaats dan de gespeelde outcastkaarten naar de gesloten speelstapel en draai de bovenste karakterkaart van de stapel karakterkaarten om. Elke karakterkaart heeft een speciaal effect dat geldt voor alle spelers. Zo kunnen ze er bijvoorbeeld voor zorgen dat je nummers moet overslaan of dat je opeens van hoog naar laag moet spelen. Ook deze effecten staan beschreven in de spelregels en op je hulpkaart. Na het activeren van het karaktereffect speel je weer verder in dezelfde ronde. De speler die als laatste, dus de hoogste, outcastkaart heeft gespeeld, mag ook weer als eerste een kaart spelen van een waarde naar keuze. Zo zie je dat het dus tactisch gezien voordelig is om de laatste kaart te spelen. Wanneer je geen kaarten meer in je hand hebt, wordt je beurt automatisch overgeslagen. Maar je bent nog niet uit het spel. Er zijn namelijk kaarten die ervoor zorgen dat je toch weer kaarten in je hand kan krijgen, waaronder effectkaarten van andere spelers. Een ronde kan op verschillende manieren eindigen. Als er tijdens het omdraaien van de karakterkaarten de Wednesday-kaart wordt onthuld. Als er nog maar 1 speler over is met outcastkaarten in hun hand en de rest deze dus al weggespeeld heeft. Of als een speler 4 keer de 10, de hide, aflegt en hun set-effect activeert. Ook dit effect staat beschreven in de spelregels en op je hulpkaart. Als een ronde wordt beëindigd, tellen alle spelers de getallen op alle outcastkaarten die ze nog in hun hand hebben bij elkaar op. Dit zijn je punten die je kan noteren op het scoreblok. Als je geen kaarten meer in je hand hebt, krijg je dus 0 punten. Schud daarna alle karakterkaarten en outcastkaarten weer in aparte stapels en begin een nieuwe ronde op dezelfde manier als aan het begin van het spel. Je legt de karakterkaarten weer in de opening van het karakterbord
Je verdeelt de Outcast-kaarten weer zoals de tabel. En legt alle overige spelonderdelen weer klaar voor gebruik. Na 5 rondes is het spel voorbij. Tel per speler de punten op het scoreblok bij elkaar op en de speler met de minste punten, die wint het spel. Mocht je het spel nog iets moeilijker willen maken, dan kun je de expert variant spelen. Hierbij heeft elk van de 5 rondes ook nog een eigen ronde-effect, die direct wordt geactiveerd als er een specifieke combinatie van karakterkaart en outcastkaart wordt gespeeld gedurende de ronde. Wil je niet ieder voor zich, maar in teams spelen, dan is dat ook mogelijk. In dat geval verdeel je de spelers in gelijke teams en tel je elke ronde alle punten van de teamleden bij elkaar op. Teamleden mogen wel communiceren over de kaarten in hun hand, maar ze mogen deze niet direct aan elkaar laten zien. Daarmee zijn we aan het eind gekomen van deze How to Play video. Ik hoop dat je hiermee meteen aan de slag kan met Wednesday, Creatures en Outcasts. Let op die 13 en veel speelplezier.